Wij zijn de aanjagers van technologie. En wij hebben een missie. Transities kunnen en moeten sneller. Wij kijken naar 5 thema's. De energietransitie. Waarom speelt waterstof nog geen grote rol in de energietransitie vandaag? Circulaire economie. Waarom is de plasticcyclus nog niet rond? Zorg. Waarom zetten we in de zorg nog niet massaal in op preventie? Voedsel en landbouw. Hoe maken we eten en daarmee gelijk onze leefomgeving mooier, gezonder en weerbaar? En digitale veiligheid. Hoe krijgen we Nederland ook digitaal weerbaar? Wij gaan op transitietour. En gaan kijken hoe we transities kunnen gaan versnellen. We gaan in gesprek met beleidsmakers, wetenschappers, industrie en jongeren. Want het is onze toekomst. En wij? Wij zijn de stem van die toekomst. Vandaag ben ik in het Amphia ziekenhuis. Dat is een top klinisch ziekenhuis wat inhoudt dat specialisten elkaar makkelijker kunnen vinden. En dat is dan weer goed voor de implementatie van technologische innovatie. Ik ga vandaag in gesprek met Martijn Meeuwissen en dat is een interventiecardioloog. En volgens mij zit ik al wel in de goede richting. Martijn, jij bent interventiecardioloog. Kun je kort vertellen wat dat inhoudt in begrijpelijke taal? Een interventiecardioloog is eigenlijk een loodgieter van de vaten van het hart. Wat wij eigenlijk voornamelijk doen, is het openmaken van bloedvaten van het hart, de kransvaten. En de kransvaten die zitten, zoals de naam al zegt, liggen die als een krans rondom het hart. En die geven het hart eigenlijk bloed en zuurstof. Dat is een van de belangrijkste taken die wij dan uitvoeren, is dan het bloedvat open te maken met een ballonnetje en met een stent, om zo de bloeddoorstroming weer te herstellen. Dat is eigenlijk het belangrijkste wat wij doen als interventiecardiologen. Wij als aanjagers van technologie, ik ben daar één van, houden ons bezig ook met de druk op de zorg. En wat merk jij daar nou van in je werk? Komen er meer hartpatiënten bijvoorbeeld? Ja, dat is een hele leuke vraag eigenlijk. Want het is hartstikke druk altijd. En dat kan twee redenen hebben. Dat gewoon er meer mensen komen, of dat de problemen groter worden. Ja. En we zien eigenlijk netto gesproken, als we naar de getallen kijken van de afgelopen jaren, zien we niet meer mensen met een hartinfarct. Maar ze komen wel. En de mensen worden ook ouder. Maar we doen niet minder. Dus er is iets anders aan de hand. En een van de dingen is dus dat mensen ouder worden en de problemen dus dan ook wat groter zijn. Want een oude iemand heeft, ja, die heeft geen maagdelijke vaatjes meer. Dat is allemaal verkalkt. En daar wordt inderdaad innovatie voor gepleegd. En dat is eigenlijk superleuk. Want wij zien dus steeds nieuwe materialen en nieuwe machines. Waarmee we zeg maar die complexe dingen ook goed kunnen behandelen. En welke rol hebben die technologieën in het werk wat jij doet dan? Nou, dat ze gewoon de mogelijkheid hebben om bijvoorbeeld ernstig verkalkte bloedvaten open te maken. Wat vroeger wat lastiger was. Dus bijvoorbeeld zo'n ballonnetje? Nou ja, we hebben verschillende soorten ook boordjes hebben we. We hebben ook ballonnetjes met radiogolven erop. We hebben nu ook radiogolven voor de hartkleppen. Dat lijkt een beetje op niersteenverguizen, maar dan van de hartklep. Daar wordt nu groot onderzoek naar gedaan. En dat is een ander ding wat heel belangrijk is. Is dat er ook kruisbestuiving vindt tussen vakgroepen. Hè, tussen specialismen. Omdat misschien heeft een ander specialisme wel iets wat eigenlijk voor ons ook geschikt is. En het is heel belangrijk in ons vak om samen te werken. Wat zijn volgens jou technologische innovaties die kunnen helpen om die efficiëntie te verkrijgen en toe te werken naar preventie? Nou, het is heel ingewikkeld. Want stel, waar heel veel aandacht nu voor is, is voor zogenaamde wearables. Ja. Dat hebben we al met soort pacemakers, met ICD's. Mm-hmm. Mensen met een ICD die hebben een remote. Als iemand thuis een hartstilstand krijgt, dan zien we dat hier. En dan kunnen we bellen van bla bla bla, nou komt dit of dat. Nou, dat zijn hele dure machines. Die zijn 25.000 euro. En die zijn zo groot als pacemaker. Ik wou dat zeggen, zijn zulke. Maar die zorgen voor een voor levensverlenging. En kijk, die Apple Watch is fantastisch ding, omdat die een heel mooi algoritme heeft waarmee je heel mooi ECG kan detecteren. Waar je dus ook dat boezemfibrilleren op kan herkennen. Maar die doe je alleen aan als je klachten hebt. En eigenlijk wil je continu registreren. Met name in de thuissituatie. Maar er is niks voor. Je kan niet, want dan moet je, dan is één afleiding zoals een Apple Watch is te weinig. Je wil eigenlijk alle afleidingen rondom de borstkas. Dat zijn er 12. Dan kan je niet continu aan die draadjes lopen.
Dan weet ik dat Philips ooit smart tissue heeft ontwikkeld. Daar kan je bijvoorbeeld een t-shirt van maken. En je zou bij wijze van spreken een t-shirt kunnen aantrekken. Maar die, zeg maar, die potentialen van het hart zou kunnen opvangen. Oké, dus dan moet je maandenlang hetzelfde t-shirt aan. Nou, je zou de t-shirt aan kunnen doen thuis als je bijvoorbeeld klachten krijgt. Ja, en denk je ja, van, hé, hey, en dan kan je zo dat naar ons toesturen van, hé, hey, dit is mijn hoe het eruit ziet. Oké, dus het feit dat die wearables niet schaalbaar zijn omdat ze te duur zijn. En het ontwerp van die smartwatch eigenlijk niet aansluit op de hulpvraag. Dat staat eigenlijk de transitie in de weg en de versnelling daarvan. Ja. Kijk, het is zo dat de ontwikkelingen zijn echt allemaal hartstikke goed. En het gaat zeker heel snel komen. Maar de implementatie vergt gewoon en ICT-vergroting bij ons. En daar hebben we ook te weinig personeel voor. En mensen die het uitlezen en beoordelen. Dus de kwaliteit, het gaat echt, de belangrijke is waar het echt om gaat, is dat de kwaliteit gewaarborgd is. Dat we niet een hartinfarct missen, dat is heel erg. Hmm. Dat kan echt niet. Dat we iets te veel vangen is niet zo erg. Maar we mogen in ieder geval niks missen. En het gaat dan wel om iets nieuws, wat het moet vervangen. Dus het moet waterdicht zijn. En dat maakt het soms best lastig. Wie is volgens jou nou verantwoordelijk om die problemen op te lossen? Daar hoort gewoon, zeg maar, een soort innovatiepotje voor te zijn. Ja. Ja, en we worden een beetje tegengehouden door de politiek. Want de politiek die zit echt, die kijkt naar andere dingen, die denken het is te duur, die denken ze hebben alleen maar angst en die moeten een politiek programma moeten ze voor elkaar krijgen. Want het hele controlerende instantiesysteem voor ons declaratiesysteem, daar gaat 5, 6 miljard in om. Waanzinnig. En waarom? Dus eigenlijk, je zou zeggen van dat geld, laat dat mensen hier samenwerken van verschillende afdelingen op innovatie. Ik denk dat er een heel stuk van af kan als je het gewoon, je moet het gewoon beter inrichten. Je moet meer vertrouwen hebben in de mensen. Robin zag bij het Amphia ziekenhuis dat de druk enorm hoog is. Ik ben benieuwd hoe we dat met technologie kunnen verminderen. Hey Michiel, goed om je te zien. Hey Fons, welkom bij Demcon. Ja, we zijn met de aanjagers bezig om de technologie te versnellen in de zorg. En ik vroeg me af wat jullie als bedrijf doen qua medische technologieontwikkeling. Zal ik je een paar voorbeelden laten zien? Ja, dat is goed. Nou, misschien hier beginnen. Wij hebben jaren geleden zijn we begonnen met het ontwikkelen van een beademingsmodule. Waarmee we eigenlijk met een blowertje zoals dit omgevingslucht aanzuigen vanuit de omgeving. Mm-hmm. Dus niet perslucht uit de muur, maar gewoon omgevingslucht. En dit blowertje is opgenomen in deze module. En met deze module kunnen we de patiënt beademen. Dus hier zitten allerlei algoritmes achter waarmee we allerlei beademingsparameters kunnen optuigen voor de patiënt. Dus jullie hebben deze beademingstechnologie ontwikkeld ten tijde van de crisis. Maar jullie zien dus ook meerdere toepassingen in andere bevolkingsgroepen. We zien inderdaad echt meerdere toepassingen met dit soort modules voor een brede groep aan patiënten. Van hele kleine kindjes tot en met volwassenen. Maar ook bijvoorbeeld dat je deze units kunt gebruiken in een ambulance of in een helikopter. Waar ook patiënten als een ongeval is geweest beademd moeten worden. Want ik heb die perslucht uit de muur niet nodig. Dus ik kan gewoon nog omgeving lucht gebruiken om die patiënten te beademen. En hoe gaan we zorgen hoe die technische innovatie sneller toegepast wordt in de praktijk? Ja, ik denk zelf dat er drie zaken echt belangrijk zijn. Dus één, om al in een vroeg stadium met de notified body samen te werken. Hè? Dus dat we weten dat we aan de wet en regelgeving voldoen die bij een bepaald product hoort. Twee is om zorgprofessionals zo vroeg mogelijk in het ontwikkeltraject te betrekken als eindgebruikers. En drie, ik denk ook dat we gebruik moeten maken van de mooie infrastructuur die we hebben in Nederland. Om juist al testen uit te voeren bij technische universiteiten, bij academische ziekenhuizen of perifere ziekenhuizen. Om uiteindelijk ook die validatie goed te kunnen laten zien van zo'n medisch product. Dankjewel Michiel, helder verhaal. Ik weet genoeg, dus ik kan ermee doorgaan. Nou, graag gedaan. Ja. Ik heb geleerd dat als partijen in de eerste fase bij elkaar komen, dat het ontwikkelingstraject veel sneller verloopt. Zoals bij GetLab in Breda. We gaan vandaag naar het GetLab op de Avans Hogeschool in Breda. En hier laten studenten kennis maken met technologische innovaties om zo de verbinding met het werkveld te leggen. Ik ga volgens mij heel veel leuke technologische innovaties zien. Jij bent Maartje. Ja, klopt. Leuk dat je er bent, Robin. Loop mee. Yes. Maartje, kun je mij een beetje uitleggen hoe het GetLab precies werkt? Wat gebeurt hier allemaal? Ja, dat kan ik zeker. Binnen het GetLab komen verschillende opleidingen om kennis te maken met technologie.
Omdat in de toekomst wordt er natuurlijk van onze zorgprofessionals verwacht dat ze met technologie kunnen werken. En wij leiden dus onze professionals op om met technologie te werken. En ook om de professional dus te enthousiasmeren over de inzet. Of met elkaar het gesprek aan te gaan als bijvoorbeeld een technologie misschien niet passend is. Dus we vinden het ook heel belangrijk dat studenten misschien ook leren dat het soms misschien niet goed uitpakt. En de volgende keer wel. Dus iedere hulpvraag is anders. En iedere keer is dat passen en meten. En je zegt ook professionals. Dus je bent ook dan nu in gesprek met mensen die nu al in het werkveld zitten. Ja, nou dus studenten die zijn ergens in een organisatie aan het werk. En die komen dan ook wel eens naar ons toe van hey, het team is nog wel wat zoekende met technologie. Zouden jullie namens GetLab ook een keer iets kunnen komen vertellen over wat jullie doen en ze te inspireren? Dus ik ga ook richting het werkveld om mensen te inspireren over technologie. Omdat het ministerie van VWS ook benoemt, jullie leiden nu de studenten op om met technologie te werken. Maar de professionals die nu in het werkveld zitten, die willen we ook graag meenemen. Dus ga ik het werkveld in om die ook te inspireren. Dus de overheid ziet wel daadwerkelijk in dat het ook belangrijk is, zo'n GetLab als deze. Ja, en dat doen we dan vanuit de werkplaats sociaal domein. Ja. Klopt. Ik zie ook allemaal leuke dingetjes hier op tafel liggen. Ja, zijn dit allemaal technologieën waarmee studenten dan ook uitproberen? Ja, zeker. Dit zijn technologieën waar studenten mee aan de slag gaan. Hier heb je bijvoorbeeld de Medido, de medicijndispenser. Wordt veel ingezet in de thuissituatie. En ik zie ook een bril met gaatjes. Klopt. Dit is de slimme bril. En hier zitten verschillende gaatjes in. Dit is ook ontwikkeld door ouderen zelf. Die aangaven van, hey, wij hebben eigenlijk moeite met ons oogdruppelen. Deze bril, die kun je dus opzetten. Er zitten 3 verschillende gaatjes in. En je zet dus het flesje van jouw oogdruppels zet je erin. Je gaat naar achteren en je kunt dus zelfstandig je oogdruppelen. Ja. Ik weet dat ze ook in het ziekenhuis dit tegenwoordig voor preventief meegeven. Omdat het heel veel kosten bespaart. Ja, ik vind het vooral zo mooi dat zeg maar, het hoeft niet allemaal super ingewikkeld te zijn. Maar het is eigenlijk een heel praktische oplossing. Maar ik denk inderdaad, je ontlast zoveel werk en tijd ermee. En ik vind altijd mooi, wat ik ook onze studenten leer, is dat het begint bij een hulpvraag. En dat je vanuit die hulpvraag gaat kijken welke technologie het meest passende is. En dat is natuurlijk wat we in de zorg nu wel eens zien, is dat een innovatiemanager naar een congres gaat en daar opeens een fantastische technologie ziet. Mm-hmm. En denkt, oh ja, we hebben nog budget, laten we dat gauw hier in deze technologie stoppen. En die heeft helemaal niet nagedacht over, is hier nu een hulpvraag? Gebeurt dat vaak in de zorg? Ja, dit merk ik heel vaak. En dat is dan ook weer het voordeel dat wij natuurlijk de studenten hebben. Dus die gaan richting een organisatie. En die vragen dan ook wel eens, hè, van ja, we moeten voor een beroepsproduct, zijn we bezig met innovatie? Welke innovatie hebben jullie bijvoorbeeld? En dat zorgt er ook weer voor dat onze studenten die nieuwe, frisse blik hebben. En met de professionals gaan kijken bij welke hulpvragen die technologie eventueel kan aansluiten. En dat ze dus ook allemaal weer even worden opgefrissen wat ze hebben. Dus dat is ook al een heel mooi doel van onze studenten. Om weer in kaart te brengen wat een organisatie heeft. Want veel organisaties hebben al heel veel. Maar hebben ook vaak hun medewerkers nog niet goed meegenomen. Ik zie nog meer liggen. Ik weet niet, ligt daar iets van een groen bakje of zo? Ja, klopt. Dit is een praatknop. Als je deze aanschaft, dan krijg je 5 knoppen. Allemaal een verschillende kleur. Je kunt er ook zelf afbeeldingen in toevoegen. Ik gebruik eigenlijk altijd het voorbeeld. Iemand kan 9 van de 10 keer zelfstandig koffie zetten. En opeens denkt hij, ik ga twijfelen, hoe moest dat ook alweer? Ja. En daarvoor heeft hij nu standaard bij zijn koffiezetapparaat zo'n knop liggen. Heeft hij zelfstandig ingesproken toen de thuiszorg aanwezig was. En dat drukt hij op. En het mooie vind ik dat het dus wordt ingesproken door de persoon zelf. Dus hij geeft zichzelf een boodschap. Ja. Want ik krijg vaak terug dat ze het vooral heel vervelend vinden dat ze heel de tijd gecommandeerd worden door anderen. En dat laat ook zien dat ze fragiel zijn. En ze vinden dit minder erg omdat ze een boodschap aan zichzelf geven. En het geeft vaak ook een heel goed gevoel als ze het dus 9 van de 10 keer wel weten. Ja. Maar waar lopen jullie als GetLab zijn nou dan tegenaan nog in het versnellen van die transitie? Misschien is dat bijvoorbeeld een mantelzorger van iemand die al in een vergevorderd stadium van dementie is. Pas gaat kijken naar welke hulpmiddelen zijn er. En dan slaagt het soms niet omdat iemand dit niet meer in zijn automatische systeem heeft zitten. Dus wij adviseren ook altijd om vroegtijdig te beginnen met technologie in te zetten. Zodat het al bij iemand in het systeem komt.
gaan straks beginnen met de heisessie van onze transitietour met het thema zorg. Ik vind het wel een beetje spannend. Gaat iedereen wel opkomen dagen? Gaat iedereen meedoen? En ja, het is de eerste heisessie, dus dat is toch altijd eventjes aankijken. Ik heb er wel heel erg veel zin in en iedereen is hier druk aan het opbouwen. Dus we gaan er wat van maken. Het doel vandaag is ook om te kijken van oké, welke problemen zijn er nou? En wat zouden concrete stappen kunnen zijn die wij allemaal kunnen zetten om die transitie te versnellen? Als ik dan kijk naar de bezoeken die ik in het buitenland heb gebracht aan de zorgverleners en onder andere bijvoorbeeld in China, nou daar heb je helemaal niets te vertellen als patiënt. Die innovaties die meteen toegepast worden, dat is niet echt fundamenteel onderzoek. Gaan we niet iets ontwikkelen wat eigenlijk geen probleem is? Als we het over jongeren hebben, moeten we dan niet op basisscholen al beginnen met wat technologie en innovatie voor ons, voor de toekomst, kan betekenen? Voorkomen? Genezen. Nee, we hebben het de hele middag over gehad. Je kan niet nu ineens zeggen, die krijgt niks meer, want die zorg, die vraag is er. We moeten niet proberen het huidige systeem te optimaliseren, want die neiging hebben we. Ze zijn nu bezig met de eerste workshop. Straks hebben we nog een workshop sessie waarbij ze goed naar elkaar moeten luisteren met een interview. En daarna gaan we allemaal onze eigen commitment, wat wij kunnen doen, opschrijven op de puzzelstukjes. Tot nu toe gaat het hartstikke goed, dus ik ga snel weer terug. Als technologie dan een van de oplossingen is, betrek dan die burger, cliënt bij de ontwikkeling. Ja, we hebben allemaal mooie puzzelstukjes. En die moeten, nou ja, die liggen nu samen. Maar we zitten nu al inderdaad te speculeren over wat er moet gebeuren en wie dat moet gaan doen. Dat is het idee, dat iedereen zijn commitment daarop schrijft. Ik ben ervan overtuigd dat we naar een ander model moeten. En dat is een soort denken van we gaan niet optimaliseren, maar we gaan iets nieuws creëren. Iets nieuws wat beter is, wat meer toegespitst is op dat wat we willen bereiken. Ik heb geleerd, eigenlijk bevestigd gekregen, dat het een heel hardnekkig probleem is om van curatie naar preventie te komen. En wat de rol van technologie erbij kan zijn. Ik heb mogen ervaren dat er heel veel verschillende perspectieven zijn ten aanzien van het implementeren van technologie in de zorg. Als er iets is wat ik heb geleerd vandaag, dan is dat er al heel veel technologieën bestaan die we meteen kunnen gebruiken, waar ik helemaal niet van op de hoogte was. Hiervan zullen we dus onder andere een YouTube-serie maken. En zoals ik vanochtend zei, gaan we deze input allemaal meenemen naar de techreden. Er is de hele dag druk meegeschreven met van alles. En hiermee hopen we dus echt ook weer bij de politiek wat neer te kunnen leggen. Ik hoop dat met de techreden wordt bereikt dat bepaalde belangrijke thema's die zij zelf al hebben geïdentificeerd, echt op de agenda komen te staan. Zowel de politieke agenda als de maatschappelijke agenda. Ik hoop dat zij de nieuwe technologieën die onze gezondheidssector kunnen ondersteunen, zichtbaar gaan maken onder jongeren en jongeren de middelen gaan geven om die technologie op een makkelijke manier te gebruiken. Wat ik hoop dat ze gaan bereiken met die nieuwe techreden, is dat ze nou dat nieuwe model zich gaan ontwikkelen met elkaar en ondersteund door nieuwe technologie. Ik hoop dat ze met de techreden begrijpen dat de urgentie van het goede gebruik van technologie voor gezondheid en gezondheidszorg heel hoog op de agenda staat. En dat technologie onmisbaar is. Dat was hem alweer. De eerste heisessie van de transitietour zit erop. Het was een hele leuke dag. Iedereen is opkomen dagen. En wat ik ook heel erg leuk en fijn vond, is dat iedereen goed mee heeft gedaan. Er is heel veel gepraat. Er zijn veel dingen gedeeld. Veel discussie is er geweest, wat ook heel erg goed is. Het was een leuke dag, maar ik ben moe, dus ik ga lekker naar huis.